vrije trap door Koeman. Dat is inmiddels de 12e minuut. Kieft. Lemty als hij zich staande houdt. Hier is Wouters. Benneker. Nuttig met de eerste ontruimingsprocedure. En dan Ingerson met schietkans en een doelpunt. Die bal die karamboleerde raar en de gangen waren voor de verdedigers van MVV onaanspeurlijk. En dan is Klaas Ingerson ter plekke om PSV in de 12e minuut aan de leiding te brengen. Voor hem bij zijn entree natuurlijk extra prettig. Meijer wint advies in bij Willy van der Kuilen. Lemty. Gestuit door De Laaie. Lemty met een overtreding tegen Visser. MVV is maar nog een beetje wanhopig op zoek naar aanknopingspunten om PSV onder druk te krijgen. Mogelijk deze vrije trap met Benneker en Tol weer mee voorin. Benneker wordt gezocht. En krijgt, ja, daar is Langkoor op de paas van Benneker en is het zowaar gelijk. 17e minuut na rust. De vrije trap genomen door Jordens. En dan Benneker met wat gerommel achterin. Maar plotseling krijgt hij de ruimte voor een voorzet. En daar staat Langkoor, niet helemaal voor het eerst trouwens, helemaal vrij voor Van Breukelen en is het gelijk. Is niet veel tijd om aan de 1-1 iets te veranderen, maar De Laaie is het niet te min van plan. En Wouters is van plan om dat wat De Laaie van plan was te voorkomen. Vrije trap voor Visser, overtreding door Jan Heijnsen. Raymond Berends met uitbundig Tal en Benneker mee de rand van het strafschopgebied. En dan moet de bal daar nog wel komen. Misschien dan Langkoor die daar bezorgt. En dan valt de bal af voor Benneker. Het is 2-1. Die luchtmacht van MVV levert toch zijn rendement op. En in dit geval is het Benneker die eerst de gelijkmaker voorbereiden en vervolgens in deze situatie de bal plotseling voor de voet ziet komen en 2 minuten voor tijd MVV op 2-1 brengt. Kort op Numan. Van Breukelen is mee en Van Grinsven voorkomt succes voor zijn collega. Van Grinsven die zelf ooit is scoorde. Van Breukelen loopt onder in uw beeld
terug naar zijn eigen doel. MVV heeft nu weinig zin meer om die kant op te spelen. Vrije trap nog voor PSV. Blessuretijd zal nu op zijn eind lopen. Tal. En het eindsignaal. Waar MVV het juiste spoor een beetje te pakken heeft met een overwinning in Arnhem. En nu deze is wat PSV betreft de zegen. Ja, ik weet alleen niet hoeveel je had. Dus ik wil je nog wel een andere slottekst geven. Maar of je moet er ergens uitgaan. Wat zeg je?